Het afgestaande DNA-materiaal mag uitsluitend op verwantschap worden vergeleken met het DNA-profiel van de dader van de moord en niet met andere DNA-sporen uit andere onderzoeken. Ook is het zo dat informatie over bijvoorbeeld erfelijke aandoeningen niet uit het DNA-profiel te halen is. Dat vertelde de haatofficier op de persconferentie in Peerwikelien. Om zelfs te zien wat er met het DNA gebeurt, gingen wij met de meesters van een onbekende man naar het Nederlands Forensisch Instituut in Den Haag. Het NFI weet net van waar het DNA is. Alsjeblieft. Dankjewel. Wij weten niet van wie we dat DNA onderzoeken. Wij krijgen die doosjes met die 4 wattenstaafjes van de politie. Er staan alleen maar nummers op. Wij weten niet van wie het is. Dat weten we ook nooit. Als wij een match zouden vinden, dan melden we dat aan de politie. En de politie krijgt dus van ons het nummer van het doosje dat matcht. Maar wij weten niet om wie het gaat. Nevens het NFI is dit het grootste DNA-onderzoek in de wereld. Duizenden waskers met DNA-meesters komen van 9 weken al binnen. Het wask met de wattenstaafjes wordt uitpakt. Dan gaan de machines aan die het DNA vergelijken met dat van de moordenaar van Marianne Vaatstra. Er komen eigenlijk bijna geen mensen meer aan te pas. En dat is heel efficiënt, maar het is vooral ook heel zorgvuldig. Want een robot wordt niet afgeleid. En als er een match is, dan klinken hier de alarmbellen? Nee, helaas. Het is geen CSI met een rode lamp aan het plafond die gaat draaien of een scherm dat oplicht. Nee, er is al wel iemand die er naar kijkt. Die zal verheugd reageren. Maar dat is het dan. Mocht er bij het NFI DNA aangetroffen worden dat lijkt op dat van de dierder, dan is dat mogelijk een heid, zoon of neef. Zo kan de politie via dat familielid de moordenaar van Marianne Vaatstra opsporen. Het hele onderzoek wordt een jel hier. Misschien hebben we pas helemaal aan het eind, bij nummer 7000 nog iets, dat er interessant materiaal opduikt. Dan moeten daar extra onderzoekshandelingen aan worden verricht. En dat kost meer tijd. Die eerste stap kost niet zoveel tijd, maar daarna zorgen dat je meer informatie krijgt uit het DNA. Iets meer aanwijzingen over welke familierelatie er is. Dat kost meer tijd. Justitie en het NFI garanderen dat net bruikbaar DNA vernietigd worden zal.